Foppen liet het op de laatste wedstrijd omkomen. Frieske snijs haatklassen strijden Tim Koor en degradatie. En klim van Sint zwieren slag voor skieleneurs. Dit is de sport van Mandy Nieuwgemaaien. Goeien en welkom bij Boppenslag. Maar ik nog omtinken voor de wedstrijd van Noord-Burgum in de West-Rijn. En die laatste soes nu een kampioen worden kunnen. We winnen erbij. En kwartbal met Friesland in Roda. Maar eerst een heel eind voort naar Foppe de Haan. Want hij had met zijn club Ajax Cape Town alles nog in eigen hand om kampioen van Zuid-Afrika te worden. Ik al verleer zijn team dit weekend met 4-0. Maar omdat concurrent Orlando Pirates van trainer Ruud Krol net verder kwam als een 1-1 league spul, bleef de vastsprong 2 punten. Via Skype hielden we van de middag contact met Foppe de Haan. En we vregen hem hoe de klap van het 4-0 verlies bij hem onkwam is. Het was redelijk hard, mag ik zeggen. Het was... Ik heb van tevoren net verwachten dat we de winnaars wonnen. Want het was een van de allermoeilijkste wedstrijden van dit seizoen. Maar goed, dit heb ik net gedacht. Je hebt wel verlend, maar hebben we nog wel altijd een eigen hand. Omdat de grote concurrent, de Orlando Pirates van trainer Ruud Krol, die had ook league spelen, maar 1-1. Dat liep dus een beetje op Lucky Ajax. Ja, dat kan je zeggen. Nou ja, die zei verleden weekend toen hebben we van een ploeg uit Durban, Amazulu, hebben we met 2-1 gewonnen. Dat die wel terecht hebben gewonnen, maar ik vond dat we slecht voetballen. En ik wat geluk gingen. En dus toen kwam thuis en zei Shinge van nou, we zouden wel geluk hebben, als dan worden we absoluut kampioen. Ja, het komt nou op die laatste wedstrijd. Die wordt dan spelen op 21 mei. De nummer 12, Maritzburg United. Ja, de nummer 12, je zoen ze dat moet kennen. Hier in Zuid-Afrika bestaat geen logica. Deze heren zijn wel redelijk gevoelig voor de druk van boet nou. En als we dat net hoe winnen, dan wordt het wel een heel moeilijk potje, denk ik. Maar we hebben nog een dikke week. En ik denk dat we dat wel van kunnen krijgen. Nou ren je al aardig lang mooi als trainer in het betellen voetbal. 2 keer Europees kampioen West, maar Jong Oranje. Maar met clubteams heb je nooit echt kampioen West. Ja, in de jonge jaren als trainer van ACV. Maar in bij jezelf de spanning ook al aardig op? Nee, daar heb ik gelukkig net vol les van. Ik vind dat we een heel prima seizoen draaien. Dat het echt heel goed een verwachting gegaan is. Ik zou het net verwachten. Ik dacht van nou 3 of 4 jaar, dat we dat doen, dan is dat heel prima. En dan als je dit aan presteert, dan is dat heel mooi. En natuurlijk ben je wel een beetje zenuwachtig nou net, ja. Maar als het Safir is, maar net extreem. Dat heb vroeger wel vol erg geweest. Ja, maar je wil in elk geval jouw avontuur in Zuid-Afrika afsluiten met het kampioenschap met Ajax Cape Town. Ja, dat is helder als in niet waar is. 21 mei, dan is de laatste wedstrijd voor Foppe de Haan met Ajax Cape Town. Het Frieske voetbal, maar nog 2 wedstrijden te gaan is het de vraag of de Takomier nog wel Frieske ploegen in de Snijnshaatklasse spelen. FVC en Snitswitswat strijden beide in degradatie. De Leeuwters zijn verlinier promoveerd, maar staan nou op degraderen. FVC moet 2 keer winnen en dan hoop je dat Snitswitswat 2 keer verliest, want de Snitsers staan 1 plak boppen hadden. En liet het nou correct dit weekend de derby wezen, FVC Snitswitswat. Boppen zit van de Snitsers, Mai en Zoko. Op Kees Smaal. Duel wordt er woen. Hollanders zitten goed tussen. Dan toch een oertreding. Van Wiminga op de Spanjaard Bataya. De breedlijn trok Kloostermaan op en Zoko. Trijgt je goed vod. En dan wat Scott van Nzoko. En een doelpunt. Die zit er vrij in. En Zoko mooi de 1-0 van Snitswitswat. Hier een goede kapbeweging. Een van de 2 broekers en Zoko. En hij zit er maar aardig in. Keeper de jonge kinder net bij. En dus Snitswitswat op een knappe 1-0 vastsprong. FVC. Maar Janno de Jonge. Maar de Utraap die komt verschrikkelijk 4. René Hoen had hier de liekmaker op een skoeg. Maar hij zit op en Zoko en ik in de rebound. Zit hier maar net in. René Hoen. De klutterman aan de kant van FVC. Hier de liekmaker op een skoeg. Maar hij maakt het er net. Snitswitswat dan. Maar Scottanus, maar Scott. En dan misschien in de rebound. Nog de kans voor Wieberend Visser. Maar ja, nou, de jongens zitten in het tweede instantie wel goed bij. Rick Jansma in duel, maar Frederik de Jong die wint dat duel. En Kees Maal is er dan van terug van Snitswitswat. Laat hem weer om. Op Frederik de Jong. Goeie kapbeweging en Nutelli en scoren. Maar die bal wordt nog krijgt van de Lina. Helle trok Jeffrey Hollander. De bal is nog net vod. Maar Bataya. En dan een beetje een vreemde paas van Bataya. En daar komt FVC dus goed vod.
Een hele hege bal. Mooi René Geertsma. En het schot wordt dan van Rochting verloren en dus een corner van Snits-Wit-Zwart. Bataja. En die komt samen op de holle van René Geertsma. 2-0 dus voor de Snitsers. De onvaller maar de Osa-wichtige tweede goal van Snits-Wit-Zwart. En nu wordt het wel heel dreig voor FVC. Die alleen echt nog genoeg onder winst. Maar ja, als je saf verdedigt je, als je het helemaal vrij, dan kun je dus eenvoudig de 2-0 erin koppen. Alseni Bangura. Rare hege bal. Nee, Stefan Geertsma kopt hem dan het 16 meter gebied in. Dit is een vrij kopbal voor René Hoen. En dan zit hij helemaal vrij voor de keeper. Ja, en dan maai hem vanzelfs ik maatje. Hollander helemaal vrij voor de keeper. En hij zit hem met net in. En als je die net maatje, dan wordt het dreig. Kalsbeek. Nee, Hoen. Kappen, draaien, zitten. 16 meter gebied in. Beetje een vreemde bal. Die komt er met Kalsbeek. Ja, die zit er maar wel in. Kalsbeek die invallen, krijgt in het veld. En dat 10 minuten te gaan. Komt FVC een beetje waarom in de wedstrijd. Er zitten dan nog meer in het vet. Een beetje vreemde onvalijns. Komt dan goed voor de voeten van Kalsbeek. En die helpt knap uit. En dus 2-1 nog 10 minuten te gaan. Bangura. Min voetbal dit van de kant van de FVC. En dan Bataja. Krijgt hem dan wat mooi. Maar wat geluk. Hij is er wel terug. En kind dit een almaatje. Ramon, Giro, Bataja. Ja. Hij maakt het dienwerk van de Snitsers. Hij scoort de 3-1. Bataja krijgt hem hier nog wat gelok mooi. Maar 1 op 1 valt hij net. Zijn keeper Janno de Jonge maakt het vrij aan. De Spanjaard. En dus winnen de Snitsers mooi 3-1 van de FVC. Snits-Wit-Zwart maakt het nog kans op meer. Maar voor de FVC zit het erop. Na een uur in de H-klasse degraderen ze. Waarom? Naar de eerste klas. Voor ons is dit misschien 1 stapje terug en in de toekomst 2 vooruit. En, we gaan er wel weer voor om terug te komen. Het zal niet zo makkelijk zijn, maar ja, we willen volgend jaar in de eerste klas gewoon weer meedoen. De MSC verliest, Hogeveen verliest, Richtersbeek verliest. Dus ja, volgende week is het die day tegen WKE. Ja, je had net zelf in de hand. Dat is dan wel weer vervelend. Ja, oké, dat is ook zo. Kijk, maar er zijn natuurlijk ploegen die nog ergens om spelen. En sportieve plicht, dat heb je vandaag ook kunnen zien. Dat je, Roda Raalt ook een sportieve plicht vervult. En ja, dat vind ik ook belangrijk. Jullie horen er nog in, het kind nog. Ja, wij geloven er met z'n allen 100% in. Ja hoor, zeker weten. Dat moeten we dan even op kaart zetten. Maar nog 1 wedstrijd te gaan is het Novis. FVC is degraderen en eindigt als trettende. De nummers 11 en 12 speel je promotie-degradatiewedstrijden. En er zijn nogal wat ploegen die daarom spelen. Snits-Wit-Zwart speelt het snijds in nummer 3 WKE. MSC speelt het uit bij NEC. FVC kan de Snitsers nog helpen terug van Hogeveen te winnen. Wils de richters bleek op papieren makje had in de nummerlijst reden. Nijeweke, de spannende ontknoping van de snijds-haatklasse. Sportclub Cambuur had vreed op een bizarre wijze het 5e plak veiliggesteld. Zelfs speelden de Ljouwers in een spektakelstik met 3-3 gelijk in FC Zwolle. Dat liep eerst net genoeg te wezen, maar met hulp van Veendam slagen de missie dochs nog. Cambuur wil de laatste wedstrijd hoe dan ook winnen, want dan binnen de Ljouters wist van een plak bij de bovenste 5 ploegen. En dat betekent dat je de eerste ronde van de play-offs vrij binnen. Maar Zwolle had nogal iets kans op het kampioenschap en komt in de wedstrijd 3 keer op vastsprong. De laatste goal valt in de blessuretijd. Wildschut maakt het 3-2 en dan ligt het oer van Cambuur. Maar nog later in blessuretijd maakt het Mark de Vries de 3-3. Dan nog is Cambuur net wist van het 5e plak, want Volendam zit vartje in Veendam. Maar de Veenkolonialen match in de blessuretijd nog 2-2. En daarmee komt het dreamscenario voor Cambuur uit. Ze binnen de eerste ronde van de play-offs vrij en treffen daarna op Nij FC Zwolle. Ja, dat is mooi. 5e plaats, fantastisch. Nu gaan we stunten in die play-offs nu. Ja, heb je dat gevoel? Ik voel dat. Dat. Ja, nu voel ik dat. Ja. We gaan stunten. We gaan stunten. Toen is die nieuwtje maaien. Dan speelt het Cambuur de eerste wedstrijd uit in Zwolle. De kaartverkoop voor de play-offs begint morgen om 9 uur. Kworbal dan. Met Friesland is goed op dreef in de veldcompetitie. De kworballers van Grauw en Reduzem binnen koprenner in de haatklasse B. Te jaren met Vada uit Wageningen. Met Friesland speelt het thuis als jenige net op kunstgas. En dat liep het een wapen. Net een punt waar het ontnota verspielen in Reduzem. Sneu kwam het Amsterdamse Roda op bezitten. En die ploeg is middenmotor op 5 punten van Mid-Friesland. Mid-Friesland had de zeilcompetitie als middenmotor aansletten. Op het veld gaat het een stuk beter. Ik vind dat we een hele goede eerste field spelen hebben. En het is ook bleken dat we iets meer een fieldploeg hebben, zeilploeg vind ik. En nu is de taak om het vol te houden.
ben ik wel heel realistisch. Want we moeten elke week het top wezen waar we in deze klasse wedstrijden winnen. En dan moet je elke week daar keer weer opladen. En dan zien we net de 4 vooruit. Maar dat we er goed voorstellen is natuurlijk een feit. En we hebben zo een keer een prijs pakken willen, dan is dit wel een kans. Dus zij is het wel. Alleen eerst jaar Roda en dan maar we dan wel zien. In de allereerste wedstrijd op veld in Amsterdam wie je met Friesland met 20 te sterk van Roda. En nu is het dus aanwachten hoe het met de Amsterdammers gaat. Want die hadden een opmerkelijk seizoen. Ze zijn in de zaal opklom naar de tweede plak in de oorlogsklasse. En op het veld laten ze echt zien dat ze groeit binnen. Met Friesland op eigen veld ontnoot dan nog net verslaan. De score hier van Alco Smorenburg betreft een 3 in voorsprong. En dus begint het aardig van met Friesland. Maar hier dan toch de omdraaibal. En die komt op namen van Senne Stavenuiter. Het verschil wordt lietser. Het is met Friesland wat toch wat dreig aan de scorestak komt. De dubbelje met Timo Roem-Sim die misleert. En dat stelt Roda in de gelegenheid om aan te hekjen. Ze staan intussen naast met Friesland. 4 gelijk, mooie stekpaas en dan het doelpunt van Douwe Kranendonk. Die de Amsterdammers op voorsprong zet. Met die organisatie spelen hier en trotbewegen blijven. Bal in leuk vinden, goed deel zetten en goede acties maken. Peter Talsma maakt ingrijpen. Zijn ploeg staat 2 punten achter. 4-6. Maar dan komt er toch weer de aansluiting. In eerste instantie de misser. De goede rebound van José van der Werf. En het is weer Alco Smorenburg die het aanmaakt. 6 gelijk en dan kan het alle kanten weer uit. Maar vlak voor het skoft slaagt Roda dan toch een lietsgotje. Want via Douwe Kranendonk wordt het 6-8. En dus maakt met Friesland in de achtervolging de tweede helte. En de Huddewien maakt het dreig om van afstand te scoren. Allereerst voor met Friesland, net van Roda, want het is weer Douwe Kranendonk en dan is het verschil al 4 punten. Zo'n Alve. En bij met Friesland wil de bal er net in. Balverlies en dus de gelegenheid voor Roda om verder uit te rennen. En dat doen de Amsterdammers. Want weer van grote afstand al 3 treffers. Daar de score van Ivar Spiering. En het is 15-9. 6 goals verschil. Eerst dan kan Marvin Smorenburg wat weer omdoen. Hij wie net op dreef. De topscorer van met Friesland kwam aan dat 1 treffer. En het verschil is 5. En ja, als je deze kansjes lezen litten, dan is het heel dreig om er weer jongen te komen. Pech voor José van der Werf. En dus mat met Friesland oer schieven beziekje het gotje lissen te maken. Alco Smorenburg nou ek van grote afstand. En dan is het 12-15 en is het misschien dan toch nog mogelijk voor de ploeg van Peter Talsma. De tijd begint vanzelfs te dringen. Maar het is Roda dat nou even van slag is. En hier de creëze score van José van der Werf. 13-15. En dan loopt Elsenier er toch weer wat in. Het was duidelijk net de beste wedstrijd van met Friesland. Maar met het werkje wordt er in elk geval strafworpen forceerd. Het is invaller Ido Harkema die maait van een stipbeziekje. Met Friesland mist de 3 keer van de stip. Maar deze is rekken 14-15. En dan kan het dus nog altijd. Maar Roda liet zien dat ze net vaneerd vanaf 23 januari neer weer verlen. Want juist op dit moment krijg je ex-zij de strafworp mee. Cruciaal moment. Op de stand 14-15. De strafworp die is voor Sherida Jansen en die benut hem 14-16. Een gevoelige tik. En de wedstrijd is verlen. Want in de slotseconden wordt het 16-9. En met Friesland verliest voor het eerst op eigen veld. Ik wist dat Roda een goede ploeg hier. Maar ja, dit verrast me toch een beetje. En het verrast me vooral omdat mijn eigen ploeg onder de maat presteerde. En ja, dat had ik net verwachten. We hebben binnen een week goed aan trainen. En we zien goed in het veld. Dus ja, het is wel een klap die erin komt. De uitslagen Vada uit Wageningen woen vol en is nu alleen nog koprenner met 16 punten. Met Friesland volgt op 2 punten en krijgt Vada nog thuis. LDODK sluit om bij de koprenners met 12 punten. SEO had het dreig. Na het verlies in DSC staan ze nog maar 1 punt boven de degradatiestreek. Waarom naar de voetbalvelden? Want de Westereen koe Arroende kampioen voor in de 4e klasse B en promoveren naar de 3e klasse. Zo'n 1991 spelen de sneunsafdeling van de Reertjes net meer in de 3e klasse. Bij Weenst op Noord-Burgum koe hier na 20 jaar weer verhoring in komen.
Spande daar, hoe staan de jongens ervoor en hoe leeft het in de groep? Nou, dat leeft enorm natuurlijk. Het kan historische tijd worden. 20 jaar verliensambitie, 91, 92 voor de laatste derde klasse voetballen. En die jongens die hadden het hele seizoen het al leeft. Ja, ik het hele seizoen mij bovenin draait. De eerste periode al pakt. En die jongens zijn gedreven. En ik hoop dat de kopjes leeg binnen en die op het veld zien laten kennen. De Westereen speelde vrienden nog in de 5e klasse. Door de komst van de topklasse promoveerden ze naar de 4e, werd ze dit hier verrassend goed doggen. En met het onstaande kampioenschap staan ze op het drempel van de 3e klasse. Ja, het leeft eigenlijk een heel jaar naar een kampioenschap of een promotie. En nou best eindelijk zo 4 dat ze het kist opredden. Dat is fantastisch. Ja, hoe is het proces gang met de jongens? Wanneer gang 13 Leeuwen die kampioen willen komen? Ja, eigenlijk wel na de winterstop. Toen kwam eigenlijk wel een beetje het besef van wij kunnen promoveren, wij kunnen kampioen worden. En toen stond ik heel goed bij, eerste, tweede. Nou goed, en dan gister ik voor. Iedereen weet waar het om gaat. Iedereen weet het belang van deze wedstrijd. Ja? Lekker voetballen, moment pakken van de actie, duels omgaan, net bang wezen. Ja, en positief coachen naar elkaar. Ja? Helpen elkaar als het nodig is. En voor elkaar wat willen doen. Pak een moment voor jezelf, als minder de doorriepen door de handbiel kwam en dan geven we een boet. Nou jongen, hij is vrij. De Westereen zet van de Altrap al goed uiteen. En zet tegenstander Noordburgum liek onder druk. En in de 10e minuut is het dan Harry van der Veen die de reetjes op een 1-0 voorsprong zet. En dan liek het er niet aan de hand. Maar Noordburgum begint beter te voetballen. En meidje hier in de 24e minuut de 1-1 door het schot van Goedald Roelof Koop. De spelers van de Westereen binnen dan het paard even Bjuster. 2 minuten van het skof dan. Het is een onval van Noordburgum en het is Orne Bergsma die de 2-1 op het scorebord zet voor de ploeg uit Noordburgum. Hier de man uit de Westereen net op rekenen. Dus camera is in het skof dan ook net meer welkom in de kleedkamer. Door even alleen. Wat vond je van de eerste helft? Welke weg allemaal mis? Het eerste kwartier ging dit belangrijk in de macht, maar toen liet het wat zitten. Ja, Noordburgum neemt het initiatief. Nou ja, met name in Westje. Ik hoop dat ze daar een beetje oppakken. Kan spanning wezen? Ja, dat denk ik wel mij. Ja, dat is een groot ding, ja. Nou ja, met name in Westje. Maar wat vertrouwen in dat het nog goed komt, Jood? Ja, we houden vertrouwen. Dat mag je houden. Oh nee. Hey. Hebben er wat vertrouwen in of? Ja, absoluut. Komt wel goed. Ja, je bent er nog? We beginnen ervoor. Er staat de Westereen maar 1 ding te dwaan in de tweede helft. 2 keer scoren, oors we Jood geen kampioen. Vrije trap in de 80e minuut wordt in de 16 gebracht. En via de holle van een tegenstander komt de bal voor de voeten van Harry van der Veen. En die maakt het de 2-2. Een goaltje en de man met kampioen. De zo'n 80e minuut. Het is alles of neer voor de Westereen. De bal wordt weer in de 16 gebracht. En Harry van der Veen maakt het zijn tweede van de wedstrijd. En dan liep het de Westereen kampioen. Maar het is hier een grensrechter. De vlagje voor de spul. Feestje dit net terug. Sa bloot het 2-2 en matten de Westereensjes nog een weekje wachtje voordat ze kampioen worden kennen. Kom op. Nou, volgens mij hebben we er via een verdediger rijken en is net moeten spelen. Maar ja, er staat een man en die staat het om dat te beoordelen. Dus ik neem aan dat hij zijn werk doet en dat op een eerlijke manier die had. Je met die met gek meidje en je begint gewoon lekker trainen. We gaan volgende week wel lekker trainen en de kappers voorhouden. En we proberen gewoon volgende week alle de kapjes in dezelfde richting te krijgen. En er bovenop te plaatsen en zorgen dat we die 3 punten oppakken en kampioen worden.
Nou, dat zullen we dan. De skilerneurs binnen al wel een paar weken maar hadden een competitie dwaande, de KPN Inline Cup. Dat is een wedstrijdserie met de finale op Skilge op 20 september. Sneus die er met de klim van Steenwijk een dreig putje op de kalender, hege temperaturen en een zwiere klim maken dat het een slagveld was in het peloton. En winst is dan alleen nog byline voor de allersterkste. 36 deelnemers onder start van de klim van Steenwijk. 8 rondjes en dan zit er op het eind 40 kilometer op de teller. 23 graden en een stevige wind maken het zwier. In de eerste ronde voor een ontsnapping. Ingmar Berga, de Europees kampioen. En daarachter Rob Haddes. Het peloton maakt er dan hut onloeken. Bij namen Roy Boeven, de klassementsleider. Na 3 wedstrijden wil zien punten pakken die bij Else terugkomst de Vertjeën binnen. En het geldt ook van Dirk Fabriek uit Jobbegeer. Hij is de nummer 2 in het klassement. De beide koprenners Berga en Haddes mooien net te volle rond te krijgen. Hier is de chance dat het gotje maar zo'n 20 seconden is. En dan het peloton volledig op jacht naar de beide koprenners. En de koprenners Berga en Haddes jouwen de strijd op. Het is te betiet in de wedstrijd. Maar voort is er een nieuwe vluchter, Klaas de Weert uit Staphorst. En zo krijgen de achtervolgers 9 harden rest. En de poging van de Weert rent ek op niet uit. Dan is er op Nij Demarrière. Het binnen Jocheman die het peloton achterhand leiden. Onkop Dirk Fabriek. Maar in tweede positie klassementsleider Roy Boeven. En Boeven zit goed, want Harden ploeg Haboven is met 3 man sterk verzint worden. Thijs Mets en Jouke Hogeveen kennen Boeven stiepje. En in de kopgroep Europees kampioen Ingmar Berga. Verder nog Jan van Loon, Carlo Timmerman. En de Jocheman rennen uit naar 40 tellen. En dan is de slag definitief slijn. Efter de koprenners ontstiert er een slagveld. De ene en de andere valt eraan. Snelheden rennen heeg op, 50 kilometer de uren. Dirk Fabriek onderlering. Mooi Berga en Boeven. Ze zeggen hoe groot het de vlasstand is. Gaan ze hier even alle tijd voor. En die vlaksprong is herstellend. 10e minuut. Dan een nieuwe ontsnapping. Jouke Hogeveen. Eer ben je in Driels, maar al lang ben je in Amsterdam. De bijnaam van Jouke Hogeveen is de Lange Azem. En die zal hij nedergaan. En hij zocht dan dat zijn winterploeggenoot Dirk Fabriek uit Jobbegeer op hem delstrikt. En daar zal Jouke Hogeveen net blij maar wezen, want hij weet dat hij een mindere sprinter is als Dirk Fabriek. Maar ook deze poging rint op een onuit. Het is vooral Carlo Timmerman die het kopwerk docht. Want Boeven en Thijs Mets nog een keer slag te volle. Als Harden ploegmaat Jouke Hogeveen onderliering hier. En dan is Dirk Fabriek weer waarom bij de 8. Maar is er altijd nog zo'n meter als 20 vastsprong voor Jouke Hogeveen. En Elsenien zocht dan naar Ingmar Berga, maar die docht niet. Nee, de reactie komt er joks voor in beeld van Jan van Loon uit Lelystad. En die zet terug, wil het achtervolgers te lang wachten en namelijk een jongen. Jan van Loon. Hij komt bij Jouke Hogeveen. En het gaat dus dan toch weer zo'n 50 meter. Maar bij het ingaan van de laatste ronde zit de groep er weer vlak achter. Maar dan is het Jouke Hogeveen die het op en neer demareert. En het is ook net zo vreemd, want Jouke is geen sprinter en beziekt het solo te komen. De man van de Lange Azem is verscorend sterk, want neem een slag erin om hem weer om te pakken. En zo wint hij de 20e editie van de klim. De motor met de camera mooi dan net bij de finish blijven. En zo zorgen wij dan net dat Dirk Fabriek knap tweede wordt. En dat hij bij de goede slag ziet van de groep van Jochen. Ja, ik kost het eigenlijk binnen 2 kilometer waarschijnlijk. Het weer rijden en voort. Ik heel goed werk van mijn 2 ploegenoten. Die maken eigenlijk de eerste slag rijden ze dicht. Arjan Smit en Gerwin Smit. Dus daarna toen wist ik nog mat ik. Dan ging ik wel met dom gaan, denk ik. Ik wil wel aan de beurt en weer een goede slag. Ingmar Berga wat redden. Roy Boeven bleef de leider van het klassement, maar op de tweede plek Dirk Fabriek.
En dit weer de sport van deze man die Jochem maaien. Toen ziet dan weer er weer, dan maai een aflevering van ons Boppenslag Archief. En daarin omdenken van Cambuur in de play-offs. We joggen waarom op de vakgaande play-offs. En hoe dadelijk kies jij nooit Nijse Joert nog een heel noffelijk joent te wensen. Doeg!